Ljouwert kan net meer wachten. Mensen willen eindelijk wel eens weten hoe het verneemde glazen huis eruit ziet. Maar ze moeten even geduld waan, ont 9 uur. Want die tijd staat de organisatie op scherp. Want het wordt druk. Het kan af en toe even spannend worden qua aantal mensen op het plein of in de stad. Maar daar hebben we ook al voorzorgsmaatregelen voor genomen. Wat voor maatregelen? Nou, we kunnen de crowd control, we kunnen het allemaal in de gaten houden. Waar zijn veel mensen? Waar hoopt het zich op? Moeten we de mensen via een andere weg leiden? Dan kunnen we dat op dat moment direct uitvoeren. Er worden zo'n 8000 mensen verwachten. Die kunnen alle jaar een plakje krijgen op het plein. De eerste belangstellenden druppelen intussen Ljouwert in. Ze komen overal bij. Uit het voorgaande onderzoek is gebleken dat ze eigenlijk een deel natuurlijk uit de stad, een deel uit de regio, maar ook 30%, vorig jaar het Enschede in ieder geval, van buiten de regio. Politie, beveiliging en hulpverlening hebben Joert nog een laatste vergadering houden. Zo binnen de regels om misbruik van alcohol te gaan. Dit zal streng op controleerd worden. We gaan eruit voor 's nachts gewoon als uitgaansnachten. Er zijn horecagelegenheden die 24 uur open mogen en moesten ze aanvragen. En daar zijn afspraken mee gemaakt. Dus dat is ook onder controle. Maar ja, vlakbij is een supermarkt, Albert Heijn. Je kan blikjes kopen, drank. Wat gebeurt daarmee? Nee, je krijgt daar geen treetjes meer, geen glas meer. Dat is niet meer. Dat mag ook niet meer op straat. Daar wordt men ook op aangesproken. Dus dat zijn de regelingen die we hebben genomen. 6 dagen lang zal Ljouwert in de baan wezen van Serious Request. Een helpactie om stjerten bij baan troch diarree te gaan. Er worden meer dan 300.000 mensen verwachten.